Er binnen duizenden vrijwilligers actief in Friesland. In de natuur, de zorg of de sport. Ze doen het voor haarzelfs, maar meer nog voor een oor. Mijn naam is Jan Rietberg en ik ben vrijwilliger op de Kruidhof in Boetenpost. En daar ben ik dan van mijn naam dus voor het snoeiwerk van de fruitboom. Het snoeien van lijfruit, dat gaat er dus om dat er gaan dus takken naar de zijkant en dan nemen ze de leggers en het fruit moet zo dicht mogelijk bij die leggers blijven, zodat het lucht van alle kanten er dus bij kan. Dit is dus een Friese ras wat dus in Friesland ontstaan is. Die is van binnen rood. Heel veel mensen kennen de sterappel en dat heeft deze dus ook, die rode kleur van binnen. Als de appels riep binnen, dan hoesten maar eventjes in te draaien en dan lieten ze los. Dus als ze daar net los lieten, dan is ze nog net klaar. Ik moet dat leren. Ik zeg altijd van, mij snoeien, dan probeer je de natuur een beetje te sturen. En dan moet je dus zien wat doet de natuur ermee. Thuis heb je misschien een paar fruitboompjes en dan houdt het op. Maar hier heb je heel veel en dan kan je zien wat er gebeurt en daar leer je dus iedere keer weer van. Er werken hier een heel grote mensen die in het integratietraject te lonen komen binnen, omdat ze werkleers worden binnen. En ook mensen die een taakstraf krijgen binnen hier regelmatig aan het werk. Dat is weer een facet van het leven wat ik eigenlijk in mijn dagelijkse werk vroeger nooit meemaken had. En nu komt dat erbij en dat vind ik gewoon interessant om te zien hoe die mensen dan denken en werken. Zoek van meer informatie over Varenoor op uw Facebook-site.